お願いします。
H, neat, sump, sheep, bull. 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 H, neat, sum, sheep, go. H, neat, sum, sheep, go. H, neat, sum, sheep, go. H, mate, H, mate, H, mate, some shape. H, mate, H, mate, H, mate, some shape. H, mate. H, mate, H, mate, sum, shape, H, mate, H, mate, H, mate, sum, shape. H, neat, sum, shape. H, neat, sum, shape. H, neat, sum, shape. Go, rock, stitch, notch. H, neat, sum, shape. H, neat, sum, shape. H, neat, sum, shape. Go, rock, stitch, notch. H, me, some, she, each, me, some, she, each, me, some, she, go, rock, sitch, touch, each, me, some, she, each, me, some, she, each, me, some, she, go, rock, sitch, touch. H, me, H, me, H, me, some, she, H, me, H, me, H, me, some, she, H, me, H, me, H,
2 3 4 1 2 1 2 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 H, M, S, G, O, R, S, H, H, M, S, G, H, M, S, G, H, M, S, G, O, R, S, H.H, H, M, S, G, H, M, S, G, H, M, S, G, O, R, S, H, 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 M, S, G, H, M, S, G, H, me, some, she, go, rock, sitch, hatch, itch, me, some, she, itch, me, some, she, itch, me, some, she, go, rock, sitch, hatch, itch, me, itch, me, itch, me, some, she, itch, me, itch, me, itch, me, some, she, itch, me, itch, me, itch, me, some, she, itch, me, some, she, itch, me, some, she, itch, me, some, she, go, rock, sitch, hatch, itch, me, some, she, itch, me, some, she, itch, me, some, she, go, rock, sitch, hatch, itch, me, some, she, itch, me, some, she, itch, me, some, she, go, rock, sitch, hatch, itch, me, some, she, itch, me, some, she, itch, me, some, she, go, rock, sitch, hatch, itch, me, some, she, itch, me, some, she, itch, me, some, she, go, rock, sitch,
8. In je tandem. En dat punt is daar. Eigenlijk moet je het ook creëren. En zeker steeds beter maken dat je tandem steeds meer aanweziger is of sterker is of gemakkelijke punten handhaven. Dus er zijn wel goede oefeningen voor. Onder andere ki-ademhaling. Dus de meesten kennen hem wel die oefening en weten hoe dat gaat. Als je goed die focus erbij hebt, dat het echt vanuit diep vanuit je tandem komt. En als je uitademt, dat het echt in oneindigheid gaat, dat het oneindig doorgaat. En als je terugkomt vanuit oneindigheid, dan gaat het ook oneindig door in je tandem. Dus mijn ademhaling stopt wel, maar mijn aandacht blijft doorgaan half in je tandem. So when you can you understand what I'm saying? Steve was? Okay. Dus gebruik dat erbij. Bijvoorbeeld als je nou even zit. Misschien om het eerst fysiek te maken, heb je bijvoorbeeld een oefening, dan ga je zo opzij van de ene naar de andere kant. En steeds wordt het iets minder. Minder. En op plaats dat je lijkt alsof je stil zit, maar je blijft doorgaan. Begin gewoon eens breder. En dan rustig maak je het steeds iets kleiner. Blijf dat kleiner maken. Hier ben je het aan het halveren. Dit is eigenlijk een oefening om te spelen met halveren. We hebben op verschillende manieren wel eens gedaan. Op allerlei manieren. Maar hetzelfde is dus in je tandem. Ook als je dat tandem, een plek in je onderbuik, in je one point, gebruik je, en die maakt steeds halveren. Dus zo groot. Je blijft halveren. Dat is een manier om dit te trainen, dat je op dit punt voelt dat je blijft centreren. Ja? En zo kun je ook naar buiten gaan. En dan is de expansie. Je blijft gewoon in die beweging. Je voelde net als het goed is, toen je dit had gedaan en je zat, het leek van buiten alsof je stil zat, maar je zat niet stiller. Innerlijke activiteit was er nog, je keyboard ook nog. En dan voel je dat dat iets is. Het is iets anders dan dat je niks doet, zeg maar. Ja, en dat iets doen, zo creëer je ook je tandem. Dus als ik A keer aanmaak, vanuit tandem, vanuit oneindigheid,
Je ziet wel eens in van die filmpjes van NASA. Dan gaan ze eerst, zie je van boven, dan zoom je zo in naar een mens, die ligt daar zo in de zon geloof ik, en dan ga je zo erin in het lichaam, de moleculen, atomen, neutronen en kleine, kleine. En dan kom je eigenlijk in een soort patroon, wordt het weer groter, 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 en dan zie je hem uitzoomen, hè, de wereld, aardbol, melkwegstelsel, melkwegstelsels, weet ik wel, wat voor stelsels, en dan nog een keer, en dan een keer zoveel, en dan zie je eigenlijk een beetje hetzelfde patroon. Dus meer die vaardigheid, dat kleiner maken en groter maken. Dus als je vanuit, als ik die Kia maar een keer voor zou doen, als het echt vanuit dan ben, het zo vaak gedaan dat je gelijk het gevoel opwekt. En dan gaat die oneindigheid, komt de ademhaling. Stop en het blijft oneindig doorgaan. Totdat je voelt dat het omdraait. Stop en blijf oneindig. Het ziet er zo uit. En zo doe je kia-ademhaling in je eigen tempo. Het hoeft niet zo lang als ik het doe. Het is beter nog iets korter. Maximaal 60% ongeveer, dus niet dat je allemaal gaat. Nee, een beetje te ver. Ja, 60%. Dat gaat heel gemakkelijk. Ja. Gaat ie.
Okay, dus dat is er eentje, key ademhaling, die kan je ook heel makkelijk thuis doen, hele krachtige. Want hoe zou je dit bijvoorbeeld kunnen gebruiken in een techniek? Dat je zo, wie brengt het naar one point en je brengt naar de oneindigheid? Wat zou iets praktisch kunnen zijn in de toepassing bij een techniek? Al die kopje technieken misschien. Nou, welk stukje, wat bedoel je? Van het opnemen van hoeken. En dan was het bij de inademing. En dan bij hetzelfde bewegen, de uitademing. Ja, precies. En waarom kies je dan bewust die kopje oefening? Ja, omdat ik. Weet dat kop jouw adem is. Dus. Ja, voelen linken. Maar je kan al breder trekken eigenlijk bij alle technieken. Als iets aan de toekomst, wat je verzamelt in je tandem, en dan beweeg je vanuit je tandem, doe je zelf een beweging. Ja. En daar waren vorige week heel erg mee aan het stoeien. Hè. Dacht, wie was er vorige week? Ja, precies. Hè. Toen hebben we echt serieus daarmee gewerkt en toen merkte je echt dat verschil in allerlei technieken. We gaan er straks nog heel kort naar kijken. Maar je kan het thuis de hele les natuurlijk benutten. Een andere oefening die heel bekend is hierin, en dat is eigenlijk ook een hele goede om voor jezelf te doen. Nu deden we eigenlijk voorstellingsvermogen plus ademhaling. En een klein beetje houding. Ja. Is erbij. Dus dat zijn goede dingen om eigenlijk samen zo te trainen. Je voorstellingsvermogen, je mind. Bij Kio, je ademhaling, ja, dat zijn ook belangrijke dingen, dan je houding weer ook nog bij. Oké, ja, goed. Om echt het specifiek je voorstellingsvermogen te trainen, kun je ook heel goed deze oefening doen, dat je naar one point gaat. En maak je eigenlijk steeds kleiner, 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 kleiner. Dus je gaat in het proces van halveren. Als ik klein ga, hoe ver kan ik dat doen? Hoe ver kan ik halveren? Oneindig, hè? En je snapt het wel snel, maar je moet even een keer goed daarin gaan en misschien een paar keer, tot je echt beseft, wat dat is oneindig. Dan ga je best wel ver. Ja, precies. Dat is echt serieus ver, zeg maar. Dat is gewoon beyond your imagination, zeg maar. Zo. He, dus je denkt het al snel, oh ja, oneindig. Maar het gaat om dat je dat doet, dat je in die ervaring van oneindigheid gaat. En dat stopt niet, dus het is net alsof je in een soort glijbaan gaat en die gaat gewoon door, zeg maar, die stopt gewoon niet meer. En dus het blijft continu in beweging, dus als je dat doet, het is niet, oh ja, ik heb mijn tandem en dan is het zo'n fixed point, maar dat gaat niet werken. Zeg maar. Dan denk ik, ja, je iets groeit of iets sterft, zeg maar, het blijft nooit hetzelfde. Dus of het groeit, of het sterft. Dus als jij, doe maar eens, je gaat naar one point en dan stop je en denk je, ik heb one point bereikt. En het is gewoon aan het sterven op dat moment. En dat voel je ook, het glipt vanuit je handen. Je ziet zo, ja, one point, en langzaam. Omdat je het niks meer doet, je voelt het niet meer, je creëert geen one point. Dus het is niet een gedachte die stilstaat. Het is een doorgaande beweging die nooit stopt, net als je ademhaling. Ja, dus als je naar een punt gaat, halveren en half. In dit punt. Dus dat is het eerste gedeelte van de oefening. De tweede is, en dan zou ik zeggen extend key. Dan doe je het andersom. Dan ga je expansie doen. Dus vanuit het oneindig klein, ga je oneindig groot maken. Maar steeds, dit blijft het midden. Hè? Stel, het is een pingpongbal, tennisbal, voetbal. Zeg, skippiebal zit er hier. Nog twee keer zo groot, maar het is precies in het midden. Misschien zo om je lichaam, een beetje je maai, je reach. Maar die ook twee keer zo groot, die ook twee keer zo groot. Hè? En jullie zitten erin in de hele zaal. Twee keer zo groot, twee keer zo groot. En dan zit je bijna bij Noord-Holland. Dan gaat de aarde in en buiten. En voor de tweede keer de hele aarde en dan ga je zo verder. En je blijft gewoon die extensie ingaan. En dat kan. Ja, dat is ver als je wilt. Soms raak je tijd en ruimte kwijt en dan weer lekker ver. Maar wat meestal gebeurt is dat je het even kwijt bent. Ja,
als je naar one point gaat, dan ben je bezig geweest, denk je, oh ja, ja, boodschappen. Nee, maakt niet uit, begin je gewoon weer opnieuw. Pak je een punt en ga je weer halveren. Extensie ook. Zo, hoe groot is het nou eigenlijk? Oh ja, dat is het niet. Dan begin je gewoon weer klein. Ja, dus je kan het niet fout doen. Als je maar gewoon steeds weer doorgaat met eerst kleiner, en na het grote. Dus gaan spannen zitten en dan beginnen we eerst met kleine, one point.
van, maar het scheelt. Wel een hoop brain gym, laat ik zeggen mind gym, bewustzijn. Misschien. Dan gaan we dit gebruiken in een beweging. Dus nou, als je bijvoorbeeld sta rustig op, dan heb je een andere dimensie komen, dan heb je fysiek heel wel. Dus als jij met categorie komt, dan zou ik ook een tanden in. Hetzelfde boek, maar ik ben een extensie. Ik ben een tanden. Die we vorige week, twee weken geleden deden. Vorige week met de categorie Ikkyo. En de junta uitvoering is 1, 2, 3. Dan zie je dat toch al genoeg kennen via de Oera. One point. Okay.
Wat er weer bij, ja. Maar ze niet helemaal dat lang ook. Ik in de ochtend. Stapjes doen. Net zag ik al wat gesmokkel, maar in die ruimte die aansluit, Moonshade, Blizzard Day. 1, 2, die land. Naar hem toe. Moonshade.
En de pijnlijke vrienden. Ja, dat is een maand. Dan gaan we verder. Ja, 5. 4, 4, 6, 9. Oh ja, ja. Was de balans?
Leuk bij jou, ja. Ik ben mezelf zo uit gepositioneerd dat ik denk dat ik het minste indruk. En dan kom ik naast jou uit. Dus ik... Ja. Ah, ik ben niet met de eikel bezig. Feitelijk wel. Dat is wel. En ik denk, oh nee, niet zo. Dat is wel gehaald. Ja. Ja, dat is ook spannend. Ik draai heel weinig in de omgeving. Dat is te laat. Ik voel die stabiliteit daar ook zo weinig. Stabiel staat, zou je aan de stabiel zijn? Ja. Heel stabiel is gewoon. Ja. Heel stabiel is gewoon van de oostzijde van onze voorwaarden. Zie je dat je been met draait? Ja, ja. Helemaal geen basis. Ja, ja. Meestal heb ik het zo altijd aan die kant. Ja. Je net ondergaan. Maar als je het goed doet, zie je af en in naar jezelf. Ja, die andere dingen spieren wel af. Maar ik ben wel nog steeds aan. Ja. Maar ik ben zo aan het concentreren aan deze stap. Ja. Kijk uit. Dat is een ding uit. Het is een ander. Ik zit al in haar. Nou, ik kan het niet uit. Oh, zo. Gisteren in het al in haar. Je aandacht is hier nou. Ja. Zeg maar dat het koud is. Toch een beetje van mijn schroeven. De linie wordt wakker. Je doet een Skywalker. Ja, maar zo doen we niet, hè? Dus je hebt altijd de Joe hetzelfde vast draaien, kijk. Zo. Maar als ik nou schuine slag wil maken, dan doe ik dit. Ja, dus van die kant maak ik die schuine slag, van de andere kant maak ik die schuine slag. Als hier nu Shia Nagel komt, dat wordt echt wel superleuk, hè? Zo, ga ik laten zien. Ik zeg maar, yes, van die kant, hè, is het gewone, dus die kan ik gewoon hier opvangen. Kan ik instappen. Nou heb je van die kant, maar nu kom je aan de andere kant. Hij kijkt nu al zo. Dat is een hele gekke. Daar komt het goed uit. Dus ik doe hem zeg maar aan één kant. Hij wordt helemaal zo dubbel geknepen dat er vast zitten dingen. Ja, volgens mij is het voor mij meestal gunstig. Omdat mijn hand... Voor jou is hij ook ongunstig. Ja, voor jou gaat het nog om. Ik kan hem gewoon uitvoeren. Ik blijf hangen met die stok naar binnen komt. Ja. Vastgezet hoor. Van één kant. Dus voor jou hier. Je kan hier de Joe pakken. Hè. Dus je kan je instappen. Omhoog. En dan doordraaien. Naar hem toe. En dan blijf je daar. Voilà. Dus als je gewoon die naam eens aankomt.
Naar je tandem. Dus als hij komt, houdt hij mijn tandem. Naar daar ga ik de beweging maken. Ja. Als je niet helemaal naar je tandem gaat, wat eigenlijk bijna altijd gebeurt, is het meer zo. Ik voel gewoon een hele leeg centrum. Je zag het al, sommigen ja. Voor mij voelt het heel gek, zeg maar. Ik zou eigenlijk zo doen, dat zou ik mooi doen, zeg maar. Maar misschien is het van wennen, maar je ziet het. Tandem. Hier is het echt gewoon een tandem. Dat is gewoon een duidelijk punt. Dat is gecreëerd en dat zal altijd blijven. Ik kan nog kijken van oké. Het einde van wennen en dan kan je dat uitdoen. Extensie, dat zou nog kunnen. En als je nog verder gaat, is het eigenlijk en naar binnen en naar buiten tegelijkertijd. Stap voor stap, maar dat is eigenlijk het beste. Maar je kan je maar stelen, als ik naar binnen ga, dan net zo naar buiten. En als ik naar buiten ga, ga ik net zo naar binnen. En dat is misschien een beetje veel dan een keer. Als dit al binnen is, als er nog verbaasd geen tanden is, doe je gewoon dit. En vandaan, tanden. Nog steeds tanden, en dan tanden en dan weet je. Je mag doen jezelf uit. Dankjewel. Dat is goed. Ja? Ik heb er een. Eén stuk. Ja. Wil je spelen? Ja? Ik heb deze nooit gedaan, dus ik moet het net zo eens. Thank you.
het altijd hoor. Ja. Blijven staan al, maar kijk, dus hier aan het eind valt hij en dan stapt hij achteruit en dan doet hij hem hier naartoe. Je voelt dat, wat er die sok een beetje dichtbij zit bij die andere, hè? Voelt dat wel een beetje gek. En dan hier, ik stap achteruit, dat is eigenlijk zo het ontwapen is dat ook. Ik denk dat je maar gelijk aan vanaf beginnen, want anders moet je learnings aan learning hebben. Hè. Nee, ik kon nu ook heel goed in mijn tanden blijven staan en draaien.
Dat is ook niet helemaal waar. Ja,
Ja, mag best wel instappen. Yeah.
I'm ill. You're lucky. Ja, dat is
er nog een keer. Wat je deed hoor. Elleboog omhoog. Dat is wel haal. Ja. Oh, ik weet het al. Nee. Zo inderdaad. Dat is het. Dus ik dan. En als je dan duwt. Dan gaat hij wel open. Nou, je hebt. Ja, dat is zo net dat ik hem zo. Je hebt de kernen. Oké.
Ja. Ja. Ik heb nog meer
Ja. Dan zie je, die hoek kan nog groter zijn dan die hoek die is onderuit langs het verhand. Het scheelt wat ruimte ook, hè, als je met elkaar aan het grenzen bezig bent. Ja, grenzen. En de laatste lessen zijn we eigenlijk bezig met allerlei aanvallen die komen naar je toe. En dus, kom je ook. Hij is aan het oefenen voor ze staan, dus hij pakt elk moment. Dus eigenlijk wil ik dat doen. Dus er staat één in het midden, twee komen onder de rug aan. En elke aanval kan komen. En de ene is wat meer gewend dan de ander, of helemaal niet zo goed gewend. Dus dan kan je een beetje signalen van, oh ja, duidelijk, oh ja, die komt eraan. En een beetje duidelijk maken en wat er komt. Maar alles kan. Gelijkzijde, zijdevings, schouder. Van alles kan je doen. Variaties die je niet eens hebt gezien. Achter zo die variatie uitpakken. Zo vast pakken. Dat is een redige. Die keer waarschijnlijk niet. Ik heb hem niet eens gezien. Zo vast pakken. Niet te doen, hè? Maar dat kan ook. Alle aanvallen kunnen van komen. Hij weet niet wat er komt. Daar moet hij iets mee gaan doen. Doe het gewoon rustig. Met z'n drieën. En daar een beetje ruimte. En dan gewoon lekker onderdeel zo naar de binnen komen. Nou. En niet de kant vooral. Nou, je tanden. Yes. Dus die zandje is hier en die handen zullen nog wat zwaar uit te halen. Ja. Dat was ik. Ik heb twee handen van. Oké. We deden. Oké. Wat is dit? Oh ja, hier. Oké. Maar ik kan het dus nu weer niet loslaten. Je onderbeen helemaal tegen zijn arm. Zijn daar. Ja. Ja. En dan zie je die inrijden. En dan zie je dat ik hem eruit kan. Maar en zolang jij je vingers op mijn vingers hebt, kan ik hem loslaten. Dus nu kan ik hem loslaten. Ik heb echt ook met een overzicht in jo van ik weet niet hoe voor te maar eentje is gewoon wel erg, en de andere is gewoon klaar. Maar ja, één is dat niet eens ontspannen. Eigenlijk alles ontspannen houden. Nou, maar Oh, dankjewel. Dit was een geotechniek. Ja. Kijk, je wil zijn wat ik ga stappen.
Ja, inderdaad. Ja, dat moet niet op het moment dat je kan settelen in hier dan op de hele stad. Inderdaad. Die Als een zestertje kan ik niet, maar als ik eerst een uur dan is het heel kort. Thank you.
Not if you don't eat. And that's pretty good. You have to. You might have you ook. Nee, alles is het hier, alles is het hier. Die komt heel zo wacht aan de pijn. Ja, doe maar. Hij deed het zo niet. Ja. Ze huiden moeten echt gewoon. Precies wat er in de kop kan gebeuren, hè? Ja, precies zo. Ja. Ik heb de link met het zwaard nog niet. Dus. Ik wel in de pols is van alle rechten die zijn lijn. Ja, dat weet ik. Maar dan doe ik het toch niet. Ja, maar het is een nieuwe onthouding. Ja, ja. Hier is hier een rekening. Kijk, hier pak ik hem. Ja. Kijk hier omheen. Oh, deze is. Dus om het bedrijf is het werk al. Nou, nu de Santiago vast, dan ga ik er indraaien om mijn lichaam in te stappen. Ja, dan komt ik het naar beneden ook nog. Ja, ik pak hem al aan het begin. Nee, maar dus, als ik hem daar dan niet meer kan, dan al een beetje. Ja, dat is het niet eerst. Wat alleen dan heb ik nou weer al zo draaien. Ja, draaien. Ik heb gewoon nog verder gaan doen. Dat is iets anders. Het zit nog steeds te doen. Dan je lichaam bewegen. Ik zet gelijk de jubels. Nu was het liever, hè? Ja, ik werk het hard als een doel. Ga je gaan logiseren. Heb je dat gehad? Ik kan het in het zandje ook. Ik moet het even gaan bewegen. Ja, dat is zoals het in het vak. Een plaatje van de hoorn in het zandje ook. Ja. Dat is het gevoel eigenlijk. Doe het eens bij mij. Ja.
Ja. Hoe pak je dat zo veel? Dus nu moet ik al. Ik dacht eigenlijk van de. De Nikio heeft toen verandering, die is dus niet gek. Oh. Nikio gaat door, de Nikio is tijdig en dan kom ik en ik zo naar beneden brengen. Maar dat is. Je weet niet, het is wel handig. Ik voelde dat ze in mijn maand zelf heel goed geslagen. Nee, maar ik voelde het sowieso goed. Dit is wel een naam naar beneden. Je schenkt het in mijn hand. En naar beneden. Ja, omdat het vanaf. Je hebt ook alle slag eruit. En dan doe je naar beneden. Maar voelt het echt alsof je van nog een plop hebt. Ja, hier staat die hemel vast. Ja. Ja. Toch een slag eruit te halen. Dat is best wel een barst slag eruit. Ja, luister maar naar Tino. Die heet hem. Top. Ik heb nog een keertje. Ja, dus hier zit hij. Ja. Ja, ik ga daar weer doen. De wegen naar beneden en diep eruit. Kijk, maar wat doen we nog even? Ik denk dat wel, hè? Dan gaan deze weer doen. Ja. Ja, en u heeft lang voor u zit dan de dood doen. Dat is wel op. Ja, je weet daar ook zo'n klapper. Oh, net wat staat er? Dat is een blauw schatje. Dat is toch weer een applaus. Dat is een applaus voor elkaar. Ja. Dat wordt toch iedere keer grap. Ja. Dat is een oude. Ja, warm geles. Ja, dat is goed. Nou, ik zei al, we hebben dit een paar lessen nu gedaan en tijdens de master was dan echt, ik weet, anderhalf uur of zo. En natuurlijk verschilt het level iets nu vandaag, maar eigenlijk krijg je zoveel feedback als je zo traint. Je hoort allerlei lessen, hoor je langskomen. Ja, dus, natuurlijk is het fijn als er een leraar is die dan ergens naartoe brengt, zeg maar, neemt je ergens mee naartoe, die legt wel dingen uit en dan ga je oefenen. En dat is ook goed, hè, want er zijn heel veel dingen die we zo moeten uitleggen, maar uiteindelijk loop je zelf vrij rond op aarde, hè? Dus met jouw kennis aan boord, daar moet je mee doen. En dat is een beetje wat je nu krijgt, hè, met je Aikido-kennis die je nu hebt, daar moet je mee doen. En dan krijg je wel heel veel feedback, dat onderwijst je eigenlijk. En dan kan je jezelf beter maken. En het helpt wel om, ik zeg van, meester, wat gebeurt er precies? Hoe gaat dat precies? Ja, dat is er dan even niet. Maar in jou zit er ook eentje die ook onwijs veel feedback geeft. Die is ook irritant. Nog? Nog? Ja, ik kan heel irritant zijn. Die is nog irritant. Ja. Nou ja, dat is er één. Maar dat is een fase. Als je nog iets daar doorheen gaat, bijvoorbeeld langer in die ki-ademhaling, ja, als je echt in die staat komt van zuiver bewustzijn, ook in het lichaam van een natuurlijke houding, dan zal je heel veel feedback krijgen van hé, hey, dit was niet, dit was mijn ego. Ik duwde nu die ander naar de grond bijvoorbeeld. En toen jij mij wierp, was je echt mij aan het werpen, zeg maar. En zo zit er heel veel feedback in. En uiteindelijk kom je daar, dat gaat oplossen van hé, hey, ik ben niet meer jou aan het werpen. Hoe vaak was je net aan een arm van iemand aan het trekken? Hey, ik kan een heel boek schrijven, zeg maar. Ik zou erom, ik zeg heel veel. Ik trek die ander naar de grond. In plaats van ik breng het omhoog, laat het vallen en ik roteer mezelf bijvoorbeeld. Maar daar gaat het niet om, hè. Dat is mijn irritante daar. Hè. Die zal altijd blijven, zeg maar. Die zal steeds feedback geven. Ook naar mij, maar niet. Hè. Maar iets in jou wordt waarschijnlijk, zie je soms zo'n lichtstraal naar binnen vallen. Denk je, mijn tandem is dat. Oh, vanuit mijn tandem. Oh ja.
En dat is eigenlijk een beetje wat ik ermee wil bereiken, dat we dat gaan doen. En het is echt wel gevorderd niveau, want ik wil gewoon echt dat jij de basis gewoon goed aan boord hebt. Dat je dat eigenlijk heel goed beheerst om daar in die vrijheid te stappen. Ik zie dat jullie het ook wel goed doen, hè, want je hebt best wel wat aan boord. Maar je hebt nog zoveel vragen van hoe is dit nou precies, hoe is dat nou precies, dus dat botst een beetje. Maar voor vandaag laat je het gewoon even op zijn, dat deden jullie goed. Ja, dat was even zoeken, maar daarna deed het ook goed. Kan ik mezelf, kom van nou wat ze opeens zeggen. Ja. Ik denk dat het allemaal een beetje in de vormen gebakken zit en dat proberen voor te maken. Exact, ja. Dat je in het vormloze komt en dat je gewoon luistert, wat is nou de natuurlijke manier van bewegen. Ook goed aanvallen, zeg maar. Vond ik ook wel een interessant aspect. Ja, en wat viel je op dan? Nou, als ik naar was en er was een onduidelijke aanval, dan was dat, dan kon ik niet, zeg maar, toen moest ik extra opletten om bijvoorbeeld niet de ander te ontrieven of wat dan ook. En was ik zelf ook wel onzeker van wat gebeurt er nu. En ja. Gewoon eerder te denken. Ja. En ik had al niet dat het duidelijk was. Klopt, ja, ja. Dus dat is ook wel een proces. En dat is zeker belangrijk, goede, hoe kan je een goede aanval echt connecten en in balans zijn en meebewegen, key uitsturen. Maar soms doen ze het niet. Wat ik dan mee zou doen, dan bouw ik maar gewoon de structuur in handen. Ja, precies. En ja, als jij niet doet, dan doe ik het wel. Ja, dus bijvoorbeeld, dat kom ik samen doen, bijvoorbeeld met Joko Manucci. Ja, dus dan maak je ook mijn slag. Oh ja, hier zit, er zit best wel wat in, maar je ziet hem al. Het is best wel nog steeds zo, en dat is prima. En niet gaan veranderen, gewoon juist zo houden. Dus wat ik dan ga doen, ik zorg gewoon dat het erin gaat komen. Ik bouw jouw structuur, voel je dat? Mm-hmm. Ik maak helemaal gewoon oké, maar dat wil ik niet natuurlijk. Maar voor nu, ik maak je heel stabiel. Ik ging het echt hier insturen. Anders zou het zo zijn. Voor jou, op zich lukt het wel, want nu liet ik het een beetje los in het midden, dus je kon best wel vrij meebewegen, maar als ik het niet als ik dan voel je hem weg uit. Hoe wordt wel naar een plekje, zeg maar, voel je dat? Ja, hoekig. Waar je een beetje vastloopt, dus dat wil ik eigenlijk niet. Dus als je gewoon goede structuur hebt en mee energie geeft, probeer eens een keer van deze kant. Gewoon vanuit je voeten, gewoon steeds naar mijn centerlijn, naar mijn centerlijn, naar mijn centerlijn. Die pijn heeft helemaal geen effect. Voel je dat? Die pijn die je net hier had, die was weg. Ja. Omdat je structuur had. Ja, net zo. In drie stappen kan wel. Lukt snel. Soms doe ik dat wel eens. Want als iemand dan niet die structuur heeft, dan creëer ik het in die anders. Maar dat zou nog een oplossing kunnen zijn. Gewoon maar overroelen. Oké, jij geeft niks. Ik doe al jouw aanval en mijn uitvoering in één. Maar daar wil ik wel zo snel af vanaf, want het is wel de taak voor de nu kijken, ja, maar voor iedereen aan de aanvallen om dat goed te doen. Om jezelf veilig te houden. Om nog iets te geven om mee te werken. Van, hey, ik ben zo, mijn Aikido is zo goed, ik kan me helemaal geven. Je kan er van alles mee doen en dat is gewoon helemaal veilig. En ik geef je ook echt die energie daarvoor. Omdat, dat is nog wel moeilijker, denk ik, dan van de techniek uitvoeren. Klassieke van Aikido is al die klemmen en al die worpen, dat moet je zien te leren. Maar ja, echt goede kunst en oefening is denk ik ook wel een even belangrijk minimaal. Daarbij is ook, ik kijk ook naar examens, hè, dan komt het wel dichtbij. Victor mis ik al een paar keer, dus dat kan niet goed zien. Dus ik zit even te kijken wat daar wijsheid in is. Jullie zijn gewoon wel helemaal klaar voor. Ben jij ook aan het oefenen voor het examen? Zit je onder leiding van jullie? Ja. En dan hebben we jou en Victor. Dus ik zit aan te denken om misschien een paar weken te nemen en even Victor even zijn ziekte te van de EOD. Omdat dat scheelt denk ik, net voor dat wapenstukje ook, dat dat lekker soepel erin zit. En het is gewoon leuk om dat goed te kunnen doen. Dus misschien dat ik dan alles meeneem dat het een paar weken op zou. Ik heb een steen gebeiteld en ik kijk hoe het vloeibaar kan worden. Ja, dat is een goede idee.
gedaan. Dus, maar het zal 2 weken zijn of zo, dus het zal niet lang duren. Moet ik even opnemen laten. Ik moet even zien waar ik dan mee gaan zitten en kijken hoe het eruit komt. Dan heb je al 4 vakanties. Kijk eens aan, die komen dan ook wel langs, ja. Maar het wordt vervolgd. Arigato gozaimashita. Thank you. Next time. So I see you next time at the seminar. Are you coming? I will come. Okay. I will see. We will see.